Ook heel veel dank aan mijn collega's, met wie we samen vanochtend een heel goed overleg hebben gehad over heel veel verschillende onderwerpen. Als ik er twee zelf uit mag halen. Een hele belangrijke is onze gezamenlijke aanpak van georganiseerde misdaad. Wij zien dat criminelen zich uiteraard niet aan landsgrenzen houden. Dus onze samenwerking moet dat sowieso ook niet doen. Zeker niet binnen het Koninkrijk. Dat is ontzettend belangrijk dat we elkaar daar vinden. Hebben we denk ik vandaag weer hele belangrijke stappen opgezet. Met name als het gaat over de samenwerking van de Openbaar Ministeries, van de politie, van informatiedelen. Dus ik ben ervan overtuigd dat we zo met onze gezamenlijke inzet ervoor zullen blijven zorgen dat wij de criminelen voorblijven en dat we zorgen dat de criminaliteit niet loont. Een ander punt wat langskwam, wat heel erg belangrijk is, denk ik dat we hebben de afgelopen jaren met elkaar fors geïnvesteerd. Hier in bijvoorbeeld gezamenlijke samenwerking met de recherche en allerlei andere plekken. Maar we zien ook dat je, als het niet de hele keten meegaat, dat je dan een disbalans krijgt. Daar hebben we ook over gesproken. En we hebben ook met elkaar afgesproken om met urgentie en op korte termijn samen te kijken, wat zijn nou onze gedeelde prioriteiten? En hoe kunnen we nou zorgen dat die disbalans op die onderdelen en breder uiteraard aangepakt wordt? Wat is daarvoor nodig? Dus ik kijk zeer uit, niet alleen naar onze samenwerking, maar natuurlijk ook naar de volgende meeting op Sint Maarten. Als ik nog even wel de Arubaanse gastheer en gastland mag bedanken. Het was een ontzettend warm welkom. Mijn eerste keer hier. Ik weet zeker niet de laatste keer. Ik kom zeker terug. En niet alleen vanuit de functionele rol van minister. Maar als ik mag ook als bezoeker. Heel veel dank. En nogmaals, ik kijk zeer uit naar de gezamenlijke samenwerking. Dank u wel.